Oké, je terrassen die zijn schoon. Je hebt het onderhoud van je tuin gedaan. Je hebt leuke nieuwe planten in je tuin neergezet. En dan mag je één ding niet vergeten. En dat is het bemesten van je borders. Neem nou al die planten die hierin staan. Die doen ontzettend hun best voor je. Het voorjaar komt eraan, ze gaan uitlopen en alle planten die gaan prachtig bloeien. Maar dat kost ontzettend veel energie. En als wij energie nodig hebben, dan moeten we eten. En dat geldt dus ook voor je beplanting. Ik heb dus nu alle borders gemest, eigenlijk extra voeding gegeven. Dat doe ik met een biologische meststof die bevat allerlei biologische grondstoffen. Hij is zo samengesteld dat eigenlijk elke plant die je in de border hebt staan, daar wel baat bij heeft en ook zijn voeding eruit op kan nemen. Het is een hele mooie kleine korrel die goed verdwijnt in de border. Met regen of zelfs met een sproeier kan je ervoor zorgen dat het verdwijnt in de grond en kan de plant het via zijn wortels opnemen. Die voedingsstoffen die komen in de plant terecht. Dat zorgt voor een mooie diepe kleur van het blad, uiteraard diepere en fellere kleuren van het bloemen en het maakt de plant ook veel sterker. Op die manier kan jij langer genieten van de border die je zelf netjes hebt schoongemaakt.